Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om elkaar te zien kilometers fietsen matten en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dorp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en de jongfantje in de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Pepermuntwasker, met gutsen erin. En brieven. Hij had haar brieven goed bewaren. Zij weet even net wat die van hem binnen. Om van het gezeur hoe de kleur briefpapier uit te wijzen, schreeuwt ze hem dus een liefdesbrief op wc-papier. Ik geef je foto wel. Dit is wel een hele levensbrief, ja. Oh. Je foto wel een paar kusjes. Nou. Misschien dat je ze voelt. Ja, wie weet. Hartje erbij. Ja. Een hartje erbij, ja. Want volgens mij kunnen we net zoveel leven dingen, maar... Toch wel, hè? Toch wel, ja. Komt nou voor mij. Ja, ik vind dat wel. Ik stop met schrijven, want Jitske zegt dat het bedtijd is. Het is onderhand ook alweer 10 uur geweest. Dat ze heeft gelijk. Ik zou zeggen het allerbeste en dat wederhoren. Heel veel liefs en een dikke draai om mijn oren van mij. En liefst met dikke stippen en draai om mijn oren. Nou, geleerd. Johannes en Trudy, ze moetsen elkaar op een bruiloft en wat doe je in die tijd? Kuier je. Terug het dorp. Heen roest langs de ene kant op het dorp en waarom langs de andere kant op Sneut, jong. De fam- famkes en de jongens en dan, nou ja, maak eens contact met Ze elkaar. met hun en, eerst op sneur, jong, dus is het op sneur. Ja, Nee, die ja. Ze trouwen in Jontje 74 en ze beginnen een bakkerij. Ze komen elkaar nu 44 jaar. Trudy is slim ziek en zo komen ze nou in een hele orenfase. We zijn over 60 ben ik in de bakkerij bij. Ja, En dan gaan we wel een paar dagen minder werken. ja, Nou, nou ja. ja, kleer. Dat gaat gewoon los. Dat gaat heel anders dan dat wij je voorstelt hier. Goed, dat is ik verder net zeggen, dat feit later gewoon. Ja, daar verhoor ik niks van. En die tijd dat er is, daar genieten we wel van. Jazeker. Nou, ik zou zeggen, het allerbeste en een dikke tuut, die krijg je zondag en een omhelzing. Nou, geweldig. Nou, hè? Krijg ik nog een tuut? Alsjeblieft.